Ik ga het met jullie hebben nu over de kaarten nummer 37 tot en met 44. En in die zin dat iemand aan mij gevraagd heeft of ik de kaarten apart wil behandelen, maar dan in het kort. Dus heel kort. Dus elke kaart afgaan, dus van de Expanded Lenormand, dat ik elke kaart afga en dan heel kort. Er was inderdaad nog geen video van, omdat ik natuurlijk het fijn vind als jullie... Ja, er zijn video's van, er zijn lange video's van. Maar op de een of andere manier is in deze tijd iedereen druk. De mensen willen kortere video's en dat merk ik ook. Dus daarom ga ik het ook op een korte manier doen. Maar ik wil wel zeggen dat het ook wel heel handig en verstandig is om de video's apart te bekijken en de langere versie, om het zo maar eens te zeggen. Maar ik zal voor de mensen onder ons die ook heel graag het anders willen, zal ik het hierbij ook heel in het kort elke kaart behandelen met de betekenis. Gewoon een paar betekenissen, laat ik het zo zeggen. We beginnen met nummer 37. De tijd. Daar beginnen we mee. Nou, waar ik hem dus altijd gewoon voor leg en waar die dus ook gewoon voor staat, heel simpel, hij geeft dus echt de tijd aan. Deze geeft de tijd aan. Als ik hem leg in relatieleggingen en hij komt gewoon zo, dus niet op zijn kop, dan gaat iets lang duren. Dat geeft het bij mij eigenlijk altijd aan. Of er is geen contact, of er is heel weinig contact, of ja, er zal geen contact meer plaatsvinden. Het ligt natuurlijk ook aan de kaarten die eromheen liggen, maar eigenlijk geeft deze ook van zichzelf al aan van oké, het gaat duren. Ik zal niet op ingaan op de kaarten andersom, want dat heb ik al wel in mijn playlist staan. Dus daar hoef ik nu niet op in te gaan. Nou, het staat ook voor tijdrekken, daar kan die ook voor staan. Bijvoorbeeld friends with benefits of een beetje langdradig gedoe in een relatie. Daar kan het ook voor staan. Je kan natuurlijk ook allerlei andere items hebben zoals werk of financiën of dat soort dingen. Maar als het zo staat, dan kan het wel lang gaan duren. Dus tenminste, daar staat het bij mij voor en daar staat hij ook bij Giro Marchetti voor. Maar goed, het kan zijn natuurlijk als jij een tijdje al met de kaarten legt, dat hij bij jou weer een andere betekenis heeft of een aanvullende betekenis. Even kijken, geen besluit nemen, daar kan die ook voor staan. Of de knoop niet willen doorhakken. Dat is kaart 37. Even in het kort. Gewoon bam bam bam, snel. In dit geval. Nou, kaart 37 dus, wat ik nog wil zeggen. Geef dat stukje me-time aan jezelf. Hè. De kaart kan ook staan voor me-time. En vind die rust. Time management, ook heel belangrijk. Dus zet alles goed op een rijtje. Kan vooral met werken te maken hebben. En dat je je energie op gaat bouwen. Kijk, daar zijn allemaal korte dingen, zo bam bam bam, waar de kaart voor staat. Dan gaan we door naar kaart nummer 38. De brug. Nou, die staat dus echt voor eigenlijk een overbrugging, hè? In de positieve zin van het woord. Dus het kan te maken hebben dat je iemand weer gaat zien. Of het kan zijn dat er iemand een soort lijm is tussen twee andere mensen om die relatie weer te redden. Of dat soort dingen. Dus in ieder geval een overbrugging. Of er komt een overbrugging, dat de relatie weer goed wordt. Of dat het werk weer goed gaat. Of de financiën of wat dan ook. Maar deze kaart, zoals Giro zegt, staat dus voor een overbrugging. Dus heel simpel. Kan ook staan voor een andere stad. Daar kan die ook voor staan. Of een andere weg wat je in gaat slaan. Maar in ieder geval, het is altijd wel heel positief. Ik vind niks is positief of negatief. Maar als je die scheidslijn wel wil maken, deze kaart is positief. Dus kaart nummer 38. Nou ja, hij staat ook voor dat je iemand kan gaan ontmoeten. Misschien iemand uit het verleden of iemand die je nog helemaal niet kent. Maar ook een bijzondere ontmoeting. Hè. We ontmoeten natuurlijk elke dag mensen. Maar dat bedoelt deze kaart niet. Het gaat echt om een speciale ontmoeting. Hè. Op vriendschappelijk niveau, op relatieniveau, op whatever you name it. Daar gaat het echt om. Wat het ook kan, overbrugging, dat zei ik eigenlijk al. Of de overgang van het leven naar iets anders toe. Dus dat je bijvoorbeeld ander werk gaat krijgen. Of dat je op een gegeven moment denkt, nou wil ik weer eens wat anders. Maar dat deze kaart ook, als die in de toekomst staat,
gezegd van ja, je krijgt ook inderdaad iets anders. Er gaat ook iets moois op je pad komen. Er komt ook een verandering. Daar staat deze kaart ook voor. Ja, de manifestaties komen uit, staat hier. Nou ja, dat is eigenlijk een beetje hetzelfde als van hé, er komt een wens uit of er gaat iets gebeuren op het gebied van wat dan ook. Nou ja, wat ik al zei, je komt iemand tegen uit het verleden, staat hier. Dat heb ik eigenlijk al gezegd. Of die belangrijk voor je was. Of een gat wordt overbrugd. Dat kan ook op allerlei manieren zijn. Dus daar staat kaart 38 voor. We gaan verder met kaart 39, dat is die. Dat iets een risico is. Of kan zijn. Daar kan u zeker voor staan. Of dat iemand aan het twijfelen is. Dus die aan het twijfelen van, ja, oké, maar wil ik dit wel of wil ik dit niet? Ja, maar dit, nee, maar dat. Daar staat hij ook voor. Dus een risico kan u verstaan. Kan ook staan voor dat je aan het twijfelen bent of dat iemand anders aan het twijfelen is. Dat het een gok is. En nou, dezelfde als wat hier staat, maar hier staat ook, er komt een toekomstige verandering aan. Daar kan deze ook voor staan. Dus als je vraagt, al zou zijn, komt er een toekomstige verandering aan. En dan op het gebied van dat. En deze kaart trek je zo, ja, er komt een toekomstige verandering voor je. Nou, hij staat ook voor, dat heb ik eigenlijk altijd al gezegd, ook in het lange filmpje, maar hij staat ook voor een gokverslaving. Of een gokverslavingsgevoeligheid. En sowieso staat hij voor verslavingsgevoeligheid. Daar staat deze kaart voor. Nou, dat was het. Kort maar krachtig. En dan gaan we door met kaart nummer 40, het masker. Deze vind ik zelf een hele leuke kaart. Nou, die kaart staat natuurlijk, heb ik in het uitgebreide filmpje ook al over gehad, dat die staat voor iemand die achterbaks is. Maar echt op zo'n manier dat je het niet in de gaten hebt. Dan gaan we over narcisme of narcismegevoeligheid. Daarvan heb je het ook zeker in het begin niet door dat dat aan de hand is. En dat zie je dus, als je deze kaart trekt, dan ligt het gewoon onderhuids. Maar ook eigenlijk dat je het echt niet door hebt. Je hebt echt niet in de gaten wat er aan de hand is. Het vosje wel kan hebben. En zoals je bij de slang ook kan hebben, want dat ligt altijd wat duidelijker. Maar dit is echt zo'n kaart van, ja, dat het echt misschien nog wel heel lang kan duren eer je het door kan krijgen. Dat het toch niet in de haak is. Dus een belangrijke kaart. Hij kan dus staan voor iemand met twee gezichten. Hè? Alleen stiekem, zodat je het niet doorhebt, geniepig, achterbaks. Je kunt je de vinger niet opleggen. Je vertrouwt diegene namelijk wel. Maar hij kan ook staan, dat is wel heel wat anders, voor healing en creativiteit. Dus hij staat of voor healing of hij staat voor creativiteit. Dus weer een hele andere kant op. Giro Marchetti zegt, er komt een rol naar je toe, een nieuwe rol. We vervullen natuurlijk allemaal rollen zoals moeder of oma, you name it. We hebben allemaal wel 15 rollen in ons leven. De een ziet ons zo, de ander ziet ons zo. Deze kaart zegt dat er een nieuwe rol voor je aankomt. Dus bijvoorbeeld dat je nieuw werk krijgt, maar dan in een rol die je nog nooit gehad hebt. Dus niet werk van vroeger, nee, het is echt een heel nieuw soort werk. Maar die nieuwe rol die je dan gaat krijgen, zoals je bent bijvoorbeeld kapster en je wordt kaartlezer. Ik zeg maar wat, dat is natuurlijk heel wat anders, dat ben je nooit geweest. En dat kan je dan ineens worden. Of je bent kinderleidster en je wordt ineens kaartlezeres. You name it. Het is echt wel een beroep die je eigenlijk nooit eerder hebt gedaan. Dus daar kan die ook voor staan. Hè? Dus dat ligt natuurlijk ook maar weer aan je vraag. Wat ik al zei, iets verbergen en bedrog, daar staat hij ook voor. En catfish. Catfish, dat ken je allemaal. Hij kan er staan voor dat je dus op Facebook eigenlijk, dat je contact met iemand krijgt. Ook weer op Facebook, maar dat is niet zijn echte foto of wat dan ook. Of weet je wel, dat ken je van catfish, maar het kan dus ook gaan om Nigeriaanse bendes. Daar kan hij ook voor staan, dus dat je toch wel echt wel gewaarschuwd bent van oké, nu moet je echt wel even achteraan een research gaan zoeken. Om te kijken of van hoe en wat.
Dan gaan we verder met kaart 41. De put. Ik zeg altijd de wensput, maar het is eigenlijk de put. Maar ik vind wensput eigenlijk veel leuker klinken. Dus meestal zeg je gewoon wensput. Je wens kan dus in vervulling gaan, maar je moet er wel wat voor doen. Hè? Dus zoals Britney Spears zegt, work it bitch. Nee, dat is dus wel het ding. Het komt je niet aanwaaien. De kaart zegt wel, er is echt een mogelijkheid. De universum die zegt echt van ja, dit is wel jouw tijd. Het is echt wel een tijd om iets te gaan doen, om iets te gaan ondernemen. Sterren staan goed om het zo maar te zeggen, maar ga niet achterover lopen leunen en doe niks. Ga niet zo om je heen lopen kijken van ja, het zal allemaal wel, want die kaart valt, het is allemaal wel best. Nee, je moet er wel voor werken. Dat is dus kaart 41, de put of wensput. En even kijken. Ja, wensen. Hij staat dus ook voor wensen. Creativiteit, net als het masker. Daar staat hij ook voor. Het masker staat dus voor creativiteit. Daar kan dus deze ook voor staan. Dus mocht je daar een vraag over stellen en ineens het antwoord komt via deze of via deze, kan ook over creativiteit gaan. Dan genezing. Daar staat hij ook voor. Ik zeg altijd wel, kijk daarvoor uit. Hè? Genezing, ik vind altijd, je bent geen arts, je bent geen dokter. Kijk ervoor uit, maar je kan het misschien in je achterhoofd houden. Ik wil je in ieder geval niet onthouden dat de kaart daar ook voor kan staan. En ja, dit is even een hele leuke. Dat is bij mij zo gebeurd dat ik die kaart kreeg. Nogmaals, geen arts ben je. Je bent ook geen huisarts, geen dokter, je werkt niet. Tenminste, kan dat je wel een dokter bent of huisarts. Dan heb ik niks gezegd. Maar waar het mij om gaat, ik heb deze kaart getrokken toen iemand zei of vroeg. Meestal vind ik die vragen ook wel dat ik denk, ja, niet echt. Deze kaart staat dus ook, kan ook staan voor net in verwachting zijn. Dan zie je, die grote is dan de mama en de kleintje is dan het kindje. Dus je kan er net voor staan dat je net in verwachting bent. Nou ja, oké, heel iets anders. De klaver kan daar ook voor staan, tenminste dat was bij mij zo dat toen ik deze nog niet had, dan stond de klaver er ook voor net in verwachting zijn. Deze, als ik deze trek, staat die daar ook voor. Dan, waar die ook voor staat is dat je weer terugkrabbelt. Hè? Want het kan zo ver gekomen zijn dat je dus helemaal bent afgedaald in de put, maar dat die kracht weer in jou zit om weer helemaal naar boven te kunnen gaan. Dus die kracht zit echt in jou, zegt deze kaart, om weer naar boven te kunnen gaan. Wat hij ook zegt van dieren, de kaart zegt ook, er is nog iets wat nog niet aan de oppervlakte is. Dus nog iets wat je nog helemaal niet weet, maar dat komt wel. Deze kaart staat ook voor centraal staan. Dat jij centraal staat in je eigen leven, daar staat hij ook voor. Dat was kaart 41, dan gaan we door naar nummertje 42. Dat is het kompas. Nou, ben ik gauw mee uitgepraat. Dat betekent dus het helpt je om je weg te vinden. Want de gidsen zijn bij je, die helpen je om je weg te vinden. Sowieso staat hij voor focus. Dus focus op wat je wil. En laat je niet helemaal dat wil ik doen, dat wil ik doen, dat wil ik doen. Nee, focus op wat je echt wil en echt heel belangrijk vindt in het leven. Nou ja, let op tekens en symbolen. Dus veertjes, wolken die ineens anders worden. De tijd die je dubbele getallen aangeeft, zoals 4, 4, 4 of nou ja, wat dan ook. Let daarop, want dan zegt het universum van ja, wij zijn bij je, we hebben je gehoord en we zijn ermee aan de slag gegaan. En als jij dan je focus hebt en nog eens gewoon je goed laat leiden, hè, maar ook gewoon het vertrouwen hebt, dan dat zegt deze kaart ook. Wat de kaart ook zegt, dat je niet naar iedereen hoeft te luisteren. Je kan ook vertrouwen op je innerlijke pas. Daar staat hij ook voor. Ik was gekregen voor mijn verjaardag, waar deze bij zat, ongetemd leven. En daar staat een hele mooie in om je innerlijke kompas te vinden. Wees stil en weet. Ga dus in een hoekje zitten, een rustig hoekje zitten, waar niemand je stoort. Sluit je ogen en als je een vraag hebt, dat je dan denkt, oké, ik vul niks in, ik doe niks, ik sluit alleen mijn ogen.
En ik wacht tot het antwoord er komt. En dan zal je merken dat op een gegeven moment het antwoord komt. Of als je een vraag hebt, dat je zegt, ja, doe ik daar wel goed aan? En dat je dan op een gegeven moment je ogen weer sluit, die vraag weer hebt en dat je ook denkt van, of weet wat het beste voor je is. Dat komt dan op een gegeven moment gewoon in je op. En dat staat hier dus, ja, van Glennon Doyle, Ongetemd leven. En daar heb ik het stuk over gelezen van Wees stil en weet. Ja, dus ik had die woorden al vaak gelezen, maar dit keer raakten ze me diep. Er stond niet, vraag het je vrienden en weet. Niet, lees zelfhulpboeken en weet. Niet, zoek het internet af en weet. Er was een andere manier om te weten. Wees stil. Niet bewegen, niet praten, niet zoeken, niet in de stress schieten, niet graaien naar antwoorden. Als je niets doet, komt het weten vanzelf. Vond ik een heel mooi stukje. Dat is kaart nummer 42. Gaan we door naar kaart 43, Doolhof. Kaart 43, Doolhof, daar is die. Nou, waar staat hij voor? Weer van voren af aan beginnen. Dat is wel heel vervelend, maar de kaart staat daarvoor. Weer van voren af aan beginnen. Maar dan natuurlijk met de kennis die je nu al hebt. Dus je hebt veel meer kennis, maar helaas, het is wel zo dat je weer van vooraf aan moet beginnen. Dus daar staat, dat is wel de hoofdmoot, om het zo maar te zeggen, met deze kaart. Dan tegen een muur stuiten, daar staat hij ook voor. Of een brein breken, wat moet ik gaan doen? Deze staat een kaart, als ik dus relatieleggingen doe en ik trek deze kaart, dan is het, bijvoorbeeld bij de ander, dan is het van, ja, wat moet ik doen? En ik weet het niet en ik weet niet wat ik moet doen en wil ik dit nou wel doen? En, of van, jeetje, je moet er heel goed over nadenken. Maar degene die, of jij, dat kan ook dat je er heel erg over na moet denken. Of als deze kaart in de toekomst ligt, dat je dan ook het niet goed weet allemaal. Dus daar staat hij ook voor. Ze had het allemaal een beetje met elkaar te maken. Nou, de fouten die je maakt, de fouten die je maakt tussen haakjes, dat zijn gewoon leerdoelen. Dus zie die ook als leerdoelen en niet als fouten. Dat was die. Kort maar krachtig. Nou, als laatste kaart 44. De loop of het vergrootglas, net wat jij wil. En die staat voor, er komt een focus en een nieuw perspectief. Dus er komt een focus en een nieuw perspectief. Deze kaart kan ook staan voor, kijk goed om je heen. En als het een kaart links is en een kaart rechts, daar ga ik over hebben in de video waar ik deze bespreek. Dan komt deze uitgebreid naar voren. Wat het betekent als de kaart links is en de kaart rechts. Want eigenlijk heeft het dan iets heel anders mee te maken. Je gaat best wel heel diep in. Als je deze hebt, gaat je heel erg diep in de andere kaarten die ernaast liggen. Maar dat is iets, dat is te lang, deze video. Dus daar ga ik niet op in. Maar het is wel belangrijk. Het is wel handig als je deze kaart wil leren kennen. Om het, de langere video te gaan bekijken. Dit kan ook staan. Dat kan ook staan. Dat is op zich wel leuk. Want er staan niet zoveel kaarten voor. Voor een financieel of een juridisch onderzoek. Dus voor een financieel of een juridisch onderzoek. Daar staat hij voor. Dat is wel leuk. Want dat is net iets als de kippenkaart. Die vaak voor financiële dingen kan worden gelegd. Een hele goede kaarten daarvoor. Maar ook financieel en juridisch. Daar staat deze dan voor. Dus die kan je ook gebruiken. Nou, waar die ook voor staat. Voor pas op. Let op de kleine lettertjes. Dat kan te maken hebben met een contract. Daar ga ik ook heel uitgebreid op in de lange video. Dus pas op. Let op de kleine lettertjes. Ga niet zomaar heel snel even iets tekenen. Nee. Goed nalezen. Heel belangrijk. Of laat anderen het lezen. Niet meteen, en ga er nog even over slapen. Dus niet meteen die handtekening, maar nog even rustig bekijken alles. Staat ook voor obsessief denken. Dus een stalker. Daar staat hij ook voor. Maar dan zou die wel andersom liggen. Maar dat wil ik nog wel even bijzetten, want dat heb ik misschien wel later ontdekt. Ik weet niet of ik dat misschien wel hoor met die video. Maar in ieder geval kan die dus ook voor stalker.
staan. Obsessief, maar ook voor obsessief denken. Dus helemaal je kan nergens meer anders aan denken. Daar kan die dus ook voor staan. Dus het is iets anders dan een stalker. Wel stalkers ook wel obsessief denken. Dat dan weer wel. Dat is dus kaart 44. Nou, dan heb ik natuurlijk ook nog een extra dame en een extra heer. Die ga ik ook even bijpakken. Nou ja, dus een extra dame en een extra heer. Die kan ook staan voor gelijke, ja, die kan eigenlijk voor van alles staan. Dat is te veel om op te noemen, dus zou ik toch ook wel aanraden om naar de lange video te kijken. In ieder geval, er kan staan voor gelijke seksen, of dat je bijvoorbeeld, weet ik veel, je bent een vrouw en je hebt een relatie met een vrouw. Kijk, dan kan je gewoon deze 2 kaarten daarvoor gebruiken. Dat is hartstikke makkelijk. En dat geldt ook voor de man ook. Maar die kan voor allerlei andere dingen staan. Dus maar net wat jij wil, laat ik zo zeggen. Maar goed, ik denk ik ga het er wel even bij zetten. Nou, gelijke seksen kan je verstaan. Dat kan ook staan voor bijvoorbeeld een nieuwe relatie die je krijgt. Of dat het nog maar net het begin een pril is natuurlijk. Of er is een ander in het spel. Hè, als je dan die hebt, wat dan ook. En er komt ineens wat bij. Ja, dan kan ook een ander in het spel zijn. Het kan dus staan voor zus, moeder, moederfiguur kan die voor staan. Nou ja, dat met een man voor een vader en vaderfiguur, daar kan hij ook voor staan. Dus ik heb daar een hele vrij lange video over gemaakt. Maar het is wel heel interessant om die te bekijken voor deze kaart. Dan heb je natuurlijk de extra vogels, die heb je ook. En dat betekent diepe gesprekken met wie dan ook, gewoon diepe gesprekken, zinnige gesprekken. Dat is echt wel een ding. Het kan ook gaan om sollicitatiegesprekken. Maar in ieder geval heeft het altijd wel diepgang. Of filosofische gesprekken, daar staat het voor. Of dat je rond de tafel gaat zitten en dingen uit gaat praten, daar staat die voor. Dus dat is wel die kaart. En dan heb je natuurlijk, eigenlijk, ja, die kaart is niet extra. Maar ik dacht, zou je misschien wel kunnen opvallen dat die kaart anders is. En dat klopt ook. Dat is nummer 18, de hond. Ja, die ziet er anders uit dan de hond bij de gewone Lunneman. Dit was een vraag van een van de mensen die deze video's bekijkt. En ik vond het een leuke vraag. En ik dacht, oké, ik ga het gewoon doen. Dus nu zie je in een half uur ongeveer wat alle kaarten betekenen. Expander Lunneman. En wil je nog weten wat Expander Lunneman of sowieso de kaarten andersom betekenen? Daar is een speciale playlist voor. Dus daar kan je makkelijk opzoeken. Nou, bedankt voor het kijken en graag tot de volgende keer.